Ja, Jennifer, ook wel eens mooi om positief nieuws te melden over fietsendiefstallen. Want in Elst was vorige week een succesje. Ja, een alerte melder was afgelopen vrijdag op het station in Elst. En die zag daar toen dat iemand bezig was met een slijptol om fietssloten open te slijpen. Nou, er is meteen met de politie gebeld en we hebben daardoor dus twee personen kunnen aanhouden. En beide mannen reden op een e-bike waarvan het slot was opengeslepen. En die fietsen zijn in beslag genomen en we hebben daarna een oproep geplaatst op Instagram om de fietsen bij de rechtmatige eigenaren te brengen. En is dat gelukt? Dat is voor een deel gelukt, maar één fiets is nog niet terug bij de eigenaar. En het gaat om deze fiets. Het is een KTM Severo 8. Ben je of ken je de eigenaar van deze fiets die dus afgelopen weekend bij het station in Elst stond? Neem dan contact met ons op. En zo blijkt maar weer, zie je iemand rommelen bij fietsen, meteen bellen dus. Ja, zeker. We hebben het ook echt vaker gezegd. Als je het niet vertrouwt, bel direct 112. Want door deze snelle actie konden we dus twee verdachten aanhouden. En als jouw e-bike dan toch wordt gestolen, doe ook altijd aangifte. Op het moment dat wij aangiftes binnenkrijgen, krijgen we ook beter zicht op waar fietsendieven zich ophouden en hoe ze te werk gaan. En daarnaast is het zo dat we natuurlijk wel eerlijk moeten zijn, want we kunnen niet alle fietsendiefstallen oplossen. Maar als we dan ergens een fiets aantreffen en er is aangifte gedaan, kunnen we dat in ons systeem zien en dan kunnen we zo'n fiets ook makkelijker bij de rechtmatige eigenaar terugbrengen.